Welkom bij Kingdom Craft. We zijn bezig met de huizen in Crea en zo, omdat de vorige server is gecrashed. Dus we bouwen alles in Crea. Het is normaal geen Crea server. Maar het was wel zo eerlijk om alles even terug te bouwen in Crea. Omdat we al aan alles heel hard hebben gewerkt. Er komt ook een minigame server, maar dat komt later nog wel. En ja, het IP zet ik in de beschrijving. Dit was heel even een kleine intro. Bedankt voor het kijken.